Het getal 7 wordt geassocieerd met spiritualiteit en geluk. God schiep de wereld in 6 dagen en rustte uit op de 7e dag. De som van de tegengestelde zijden van de dobbelsteen is altijd 7. De reus uit het verhaal Klein Duimpje liep op 7 mijlslaarzen. 7 is door geen enkel ander getal te delen, behalve door zichzelf en 1. 7 weken lockdown. 7 representeert rust, voltooiing en overgaan naar een hoger niveau. Er zijn 7 geiten in het sprookje De Wolf en de 7 Geitjes. De driehoek en de vierkant vormen samen symbool voor het getal 7. Plato zei dat op de 7e dag de ziel van de aarde ontstond. In de Bijbel wordt gesproken over 7 magere, armoedige en 7 vette, overvloedige jaren. 7 is het atoomnummer van stikstof. Het getal 7 wordt als geluksgetal beschouwd, omdat het de som is van de heilige getallen 3 en 4. De stad Rome werd gebouwd op 7 heuvels en telde 7 koningen. Veel toonladders hebben 7 tonen. Er zijn 7 dwergen in het sprookje Sneeuwwitje en de 7 dwergen. Het geheime nummer van James Bond is 007. 7 hoofdzonden, 7 continenten, de 7 kleuren van de regenboog, 7 dagen van de week, 7 chakras, 7 wereldwonderen. Er zijn 7 spelers in een handbal- en waterpolo-team. 7 zeeën, 7 schoonheden. 7. Je bent weer terug bij af. 7. Je bent op de goede weg.